Goedenavond. Het is vandaag woensdag. Ja, een beetje een rare dag, maar het is woensdag. En we gaan even wat schieten. Ja, we hebben geen trainingsweek. We zijn een weekje vrij, maar sommigen van ons willen gewoon even een balletje schieten. En dat doen we nu. En ik heb net even gewerkt aan de dropping. Want dat is de allereerste activiteit die eraan komt voor de jeugd. De Halloween dropping. En zometeen is de kampioenswedstrijd voor de A3. Het team wat wij geadopteerd hebben. tegen onze A4. Beetje een rare wedstrijd. Maar die gaan we ook nog even bekijken. En ja, donderdag gaan we misschien ook nog trainen. Morgen dus. Zaterdag moet ik een wedstrijd fluiten. Zaterdag speelt de A1 ook. En het vierde. Nog veel meer andere teams. En zondag is ook nog een hele dag bij KZ. We hebben binnen even een balletje geschoten. We zijn nu aan het kijken bij de wedstrijd van de A3 tegen de A4. Oeh, mooi goal. De A3 staat voor met 4-5. En A4 maakt net een mooi goal. A3 staat met 16 voor. Spannend. Hij werd in de laatste seconde nog gelijk gemaakt door de A4. Maar wat wel zo is, de A3 is wel kampioen geworden. Goedenavond, ik ben weer bij KZ. Ik heb afgesproken met Anna en met Marjolein boven te gaan trainen. Even kracht trainen, ja. Deze week hoeft het dus niet. We zijn eigenlijk een weekje vrij. Maar we vinden het alle drie wel lekker om gewoon door te blijven trainen. Als ik op vakantie was geweest, dan had ik dat natuurlijk niet gedaan. Maar ja, vakantie ging niet door. Dus wat ga je dan doen? Ga je gewoon weer lekker trainen. Dus op naar boven. Trainen. We hebben gewoon een kort programmaatje gedaan voor kracht trainen. En gaan we even kijken bij het vierde. Hey, het is 14:11 en het is nu rust. Het vierde is klaar. Ze hebben uiteindelijk met 25-19 gewonnen. De eerste helft was echt super goed. De tweede helft iets minder, maar je wint hem alsnog. Ik zie jullie zaterdag. Zaterdag geen korfbal voor mij, maar wel voor een hele hoop andere teams. Dus daar gaan we maar naar kijken. Een hele goede morgen. Het is vandaag zaterdag. En ik sta op het veld. Niet voor mezelf, maar voor de F2. Ik ben de F2 aan de fluit tegen de F3 van Groen-Geel. En het is een beetje een drukke boel wel hier op deze mooie zaterdagochtend. Daar speelt ook nog een team hier zo achter. En hier speelt het team. Hallo! Het is een leuk wedstrijdje op de fluit hoor. Het zijn heel fanatieke kids. De kampioen of niet? Yeah! Dus het is afgelopen en de F2 heeft gewonnen en zijn kampioen geworden. Dus volgens mij zijn dat de eerste kampioenen van deze dag. Echt superleuk, echt super goed van ze. En nu naar de volgende taak. Goed, het is zondagmiddaguur, een paar teams huldigen die misschien kampioen kunnen worden als ze winnen. Dan hebben we het over de B2 en de B3. De E2 kan ook dus kampioen worden. Ik ben nu even kijken bij de B3. Die kunnen kampioen worden als ze winnen. En ik heb een lekker broodje van gezet. Die worden echt elke ochtend op zaterdag gemaakt. En ja, die moet je echt geprobeerd hebben. Die zijn echt zo lekker. Voor, dus het gaat de goede kant op.
Ja. Cool. Ben je al een keer? Ja, je bent al een keer in de bamboe geweest. Met welk team? Bij de C4. C4. Dus nu met de B4. Om naar meer kampioenschappen natuurlijk. Ja, zeker. Zij zegt ze niet ervan. Dankjewel. E2 heeft 5-5 gelijk gespeeld, maar ze zijn dan wel kampioen geworden. Ze worden nu even gehuldigd. Die gaan lekker aan de taart. Wel verdiend. A2 is begonnen. A2 is klaar, 26-21 gewonnen. Het was een heel spannende wedstrijd. Het ging echt gelijk op de hele tijd, maar aan het einde maakt ze denk ik in de laatste 10 minuten maakt ze echt 5 verschil. Echt goed, top. Nu is A1 aan het inschieten. De B2 is kampioen geworden. Die hebben uiteindelijk gewonnen met 6-5. Dus... We zitten nog met vier mensen in één vak. Vier mensen. Dat was maar een dagje wel, jongens. Hele dag op het veld geweest. 10 tot 4:30. Nou, is wel een record eigenlijk. Nee, het was een heel leuk dagje. Heel veel kampioenen. Heel veel teams gezien. Heel veel enthousiaste kinderen. Maar dan sluit ik deze zaterdag af. Deze week vlog alweer. Doe een blauw duimpje omhoog en laat weten wat je ervan vond. En dan zie ik jullie volgende week. En je kan hier ergens klikken om de vorige video terug te kijken. En hier ergens, voor mij hier of hier, om je te abonneren op dit kanaal. Zodat je altijd op de hoogte blijft van de nieuwe filmpjes.